Een toren. In Parijs. De lijnen moeten strakker. En de bogen mogen sierlijk. En de liefde moet erin. Soms zie ik jou en hoor ik haar. Kijken naar de mensen en luisteren. Zo moeilijk is dat niet. De wereld is niet zwart-wit, Gustave. Grote daden kennen grote risico's. Familie is het belangrijkste. Ze wacht op haar vader.